zijn in Namibië. We hebben er ontzettend veel zin in. We hebben net heerlijk paard gereden door de bergen. Was helemaal super. Black eagles gezien en allerlei andere vogels. En bijna een slang, die hebben we net gemist. En we gaan nu lekker het land in rijden en zien wat we gaan meemaken. Goedemorgen wereld, we zijn echt net wakker, het is 6:15 ochtends en dit is het uitzicht waar we mee wakker worden. Holy fuck, wat zijn die groot. Suf voor elke beweging. Giraf, giraf, giraf. Nou ja, we schijnen nog heel veel te gaan zien. Maar voor ons is het heel bijzonder nog. We zijn op de enorme zoutvlakte van Etosha.
Zitten wij ook in zo'n auto. We gaan door de woestijn heen. Het heet een levende woestijntocht op zoek naar de kleine dieren. En een hele mooie, hoop ik. The Little Five. Met de flamingo's van Walvisbaai op de achtergrond maken we ons op voor 370 kilometer vandaag. Op gravel. En we gaan nu beginnen aan 230 kilometer naar het volgende dorp. Heerlijk. Leuk.
ochtends blij. Nu eerst even lekker ontbijten. Voordat we op stap gaan. Op moeten, maar we vinden het eigenlijk al te warm. Het is tegen 10:30, ik weet niet hoe warm het is. De voorspellingen waren 37 graden en het is gewoon eigenlijk te warm om nog iets te doen om überhaupt in de zon te staan. Maar het is de moeite waard. Uiteindelijk hebben we toch een lekker band. Daar was niet te vermijden op deze wegen. De band zit er weer op met verenigde krachten. Iedereen stopt hier gelijk om te helpen. En we hopen dat hij het houdt tot de volgende plaats. Want dat is nog 130 kilometer. Vanochtend houden we de zoek in de wachtkamer. We'll be right back.
leuk om even de auto te filmen. Maar ik moet er ook weer achteraan lopen. En een stukje lopen is heerlijk. Maar het is ontzettend warm. Het is 12 uur. En er is wind, maar die is ook ontzettend warm. Ik heb het gevoel dat ik in een föhn loop. Wij dachten bij onszelf, aangezien we genoeg tijd hadden, we gaan lekker een stukje fietsen. Een stukje mountainbiken. Nou, dat valt nogal tegen, vind ik. Ik heb nog nooit op een mountainbike gezeten. Ik laat even de banden zien, ze zijn bijna dikker dan van de auto.